Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor brouwen. En twee heren zijn hier aangeschoven. Met wie heb ik het genoegen? Tom Inbrugge. Tom, van harte welkom. En? Goderik van de Branda. Oké, Goderik, ook van harte welkom. Tom, waar ben jij geboren? In Mortsel, dicht bij Antwerpen. Ja, dus ook in België en? In Wilrijk. In Wilrijk, oké. België. Zeg maar, jullie zijn iets heel moois begonnen in Sint-Jan-Steen. En nou ja, die hebben foto's opgestuurd. En nou zie ik hier een hele mooie foto verschijnen. Even kijken, nou, dit is hem dan. De heilige Johannes de Doper. Nou, even kort nog, welke opleiding hebben jullie gedaan in je leven? Kun je even vertellen? Nou, ik heb heel veel opleidingen gedaan en ben nog steeds bezig met opleidingen te volgen. Momenteel ben ik bezig met Kuiper in Oude Vlaanderen. Oké, en? Ik heb bachelor modetechnologie gevolgd. Dus ook altijd in die branche bezig geweest. Dat gaat straks nog duidelijk worden waar dat zich nu gaat inbrengen in het verhaal. Want als ik hier zo eens rondkijk, ja, dat is natuurlijk van alles te zien. Maar de kerk van Sint-Jan-Steen, hoe is dat zo'n beetje gekomen? Nou, die kerk stond al enige tijd leeg. En wij spreken dan ook over de voormalige kerk van Sint-Jan-Steen. Voor het duidelijk onderscheid te maken tussen het katholiek gebeuren en wat het nou is. Een brouwerij, stokerij en evenementruimte. En Goderik, wanneer hebben jullie die kerk dan gekocht? Of wanneer zijn jullie eraan begonnen? In 2018, in juli, hebben we de kerk kunnen aankopen. Ah, ja. 2019 is de brouwerij erin kunnen opgestart worden. De vergunningen moesten eerst in orde komen. Ja, tuurlijk. Ja. Dat is normaal. Ja. En vanaf toen zijn we beginnen produceren, beginnen brouwen en distilleren. Ja, hier hebben jullie een heel mooie foto opgestuurd. Wat zijn jullie hier aan het doen? Ons eerste product is eigenlijk Zeeuwse cider brut. We zijn van lokale appeltjes gemaakt, waar we heel bewust doen lokaal werken. 100% appel, maar wij stoppen niet eigenlijk bij enkel het sap van de appel. Wij gebruiken heel de appel. Dus wij starten bij de cider, maken we type Calvados. En in de derde fase van het eindproduct na de Calvados, dat we gedistilleerd hebben, zijn we bezig met type fruitleder. Oké, en fruitleder, Tom, wat is dat precies? Wel, dat is nou eigenlijk net de vraag die je God beter kan stellen. Oh, nou ja, bij deze. Goed zo. Fruitleder is vegetarisch leder, dus niet van dieren afkomstig. Op zich bestaat al appelleder, maar dat is van de geperste pulp van de appel. Okay. Wat hebben wij nu? We hebben eerst gefermenteerd, gedistilleerd, dus heel de celstructuur is kapot gemaakt eigenlijk. Dus daarvan zijn we nu met de subsidie dankzij de provincie Zeeland zijn we nu gestart van fruitleder te proberen maken. Dat is een grotere uitdaging. Ja, ik zie hier een heel mooie foto van de brandschilderde ramen. Tom, heeft dat ook meegespeeld om de sfeer van de kerk, dat jullie daar ook in begonnen zijn? Zeker. Wij waren al enige tijd op zoek naar een iets groter pand dan een modaal gezinshuis eigenlijk. En we zochten dan voornamelijk plaats voor meer te kunnen introduceren. En Johannes de Doper in Sint-Jan-Steen, naast de vroegere brouwerij De Appel, terwijl wij graag met appelen werken en met honing, begonnen eigenlijk een beetje een opsomming van toevalligheden te worden. En dat stond dan nog eens te koop, dat pand. Stond ons aan, stond ook een tuin er rond. Dus hebben we ondertussen al een 120 fruitbomen ondertussen bijgeplant. Oh. Dus ja, het was echt een opsomming van dat het eigenlijk wel kon een ideaal pand zijn voor ons voor te kunnen gaan beginnen. Ja. Ja, en dan heb je natuurlijk een plan om daar een brouwerij in te beginnen. Ja. En dan zien we hier die ketels. Waar komen die nou vandaan, Goderik? Waar komen die ketels vandaan? Of moet ik het aan jou vragen, Tom? Ik heb die opgekocht gehad in Duitsland van een melkveebedrijf. Oh, en welk materiaal zijn deze nou? Die zijn in inox, ja. Oh ja, rustvrij zoals wij zeggen, ja. Het distilleren zelf gebeurt wel in de koperen ketels. Die staan hier niet bij. Die staan in een ander gedeelte. Oh, maar dit is eigenlijk meer de opslag dan, begrijp ik. Fermentatie van de cider en dergelijke.
En de tweede vergisting. Hè. Ja. Ja, want je hebt allerlei termen, noemen jullie, maar wat is nou eigenlijk fermentatie precies? Dat is eigenlijk het vergisten van de... Dus dan heb je gist nodig. En gebeurt er dan onder invloed ook van zuurstof? Nee, liefst niet. Het Liefst is eigenlijk, niet, want dan... het is eigenlijk de suikers omzetten, of de zetmeel omzetten naar suikers. En de suikers omzetten naar alcohol. En op het einde ligt er nog een bodem, die dat wij ook nog eens verwerken tot nog een andere drank te maken. Oké, ja. En welke drank is dit nou? Dit is een Zeeuwse cider brut, zoals dat hier ook op tafel kan zien. Ja. Is eigenlijk een alternatief voor Prosecco en Cava. En wordt onder andere in bepaalde sterrenrestaurants ook ondertussen al geserveerd. Ja, maar wat is nou cider precies dan? Cider is wat vaak ook appelwijn wordt genoemd. Terwijl dat er voor ons toch wel een duidelijk verschil tussen is. Zonder andere mensen in het harnas te jagen. Iedereen heeft zo zijn eigen definitie erover. Maar bij ons is het 100% appel. En niet zoals dat je vaak in de supermarkten kan vinden, een gearomatiseerd appeldrankje waar dat alcohol aan toegevoegd is en extra suikers. Dus die is 100% van de appel gemaakt. Ja. Maar hoe komen jullie nou aan die recepten? Ja, dat is natuurlijk uitproberen. Uitproberen. Dat is eigenlijk gekomen, we hadden een vrij grote tuin met heel veel appelbomen. Kleine appelbomen worden heel groot, dus je begint heel veel fruit over te krijgen. Wij zijn niet echt grote bierliefhebbers, dus alternatief is eigenlijk cider, een heel goed alternatief, en mede. Zo zijn wij beginnen experimenteren. En hoe komt dat wij verder zijn gegaan, is eigenlijk omdat wij een aantal bestellingen hadden gekregen van brouwers. Die flesjes waren via, want dat was hobbymatig nog allemaal. Via bij brouwers gekomen, die deden heel grote bestellingen, dat je eigenlijk in de woonhuis niet kunt omzetten. Dus zo is eigenlijk het traject ook begonnen. Oké. Dan zie ik hier de volgende foto. Wat is dit nou? Dat is het vervolg dan. Bij de meeste ciderproducenten worden appels geperst. Wij persen ze niet. Bij ons worden de appels vermalen, zoals wel bij de meeste gedaan worden. En dan na een aantal weken fermenteren of vergisten, halen we het sap eraf. De pulp die overblijft, laten we verder fermenteren. En die stoken we dan uit via onze distilleerketels. En dan krijg je een type Calvados. Maar Calvados is ook een beschermde naam, zoals champagne. Dus dan moet je er een beetje creatiever op zijn en hebben we dat onze Zeeuwse Calva genoemd. Oh, ja. Maar het is eigenlijk wel Calvados, alleen niet uit de streek? Ja, inderdaad, ja. Oké. Ja. Want jullie zijn heel goed in allerlei streekproducten, heb ik begrepen. Maar laten we het eerst eens eventjes hebben over de kerk zelf nog eens even. Hè? Nou, leg het even toe als je wilt. Zoals je kan zien als je binnenkomt, zou er eigenlijk de bedoeling zijn dat er een multifunctionele zaal komt. Die momenteel ook gebruikt wordt al voor onder andere de streekproductenmarkten die dat we organiseren en avondmarkten. In de zijvleugel komt er dan de brouwerij. Een sacristie zou dan het liqueurfabriekje worden, waar dat vroeger tabernakel stond, staan de destilleerketels. En dan op het koor, het middenstuk eigenlijk, zou dan eigenlijk met de tijd de rijpingsvaten komen. En afhankelijk van hoe dat de mensen onze dranken smaken, een grote destilleerketel. En dan de andere sacristie zou dan voor eigen bewoning zijn. Andere zijvleugel wordt dan atelier met een tussenverdiep erboven bureaus. En dan boven de brouwerij zou dan de proeverijruimte komen. Zo, maar dat is dan een meerjarenproject. Ja. Jullie hebben een 10-jarig project. Ja, en helemaal op het einde komt er dan vooraan, boven de sanitaire groepen, komen er dan nog B&B's, box-in-box systemen. Oké. Ja. Nou, jullie hebben ook nog een mooi filmpje opgestuurd, heb ik begrepen. Heeft dat nog uiteenzetting nodig of kunnen we naar het filmpje toe? Het is in samenwerking met het EGTS, het Grenspark Rood-Saftingen. Dat het EGTS, dat is de Europese groepering van territoriale samenwerking. Ja. En vandaar ook dat ik jullie ook veel mee samenwerk in dat project natuurlijk. Ja. En er is een mooi filmpje van. Zullen we daar nog even gaan kijken? Prima. Helemaal goed. Ja. Sint-Jansteen, het gebouw is van 1856. De Holy Spiritus bestaat uit ons twee en wij produceren cider
honingwijnen, likeuren en destillaten, allemaal streekeigen gebonden. In deze voormalige kerk organiseren wij naast het produceren van de dranken ook streekproductenmarkten die grensoverschrijdend zijn. Voor ons is een lokaal product evengoed grensoverschrijdend, dus wij gaan heel graag ook in België daar de lokale productie aantrekken en meer bekendheid geven hier in Nederland. Wij werken inderdaad samen met verschillende producenten. We hebben intussen een gin, is gemaakt met lokaal bier, ook een lokale imker. En er zit ook een beetje hulst in. Dus dergelijke samenwerking doen wij heel graag. Voor ons is het ook heel belangrijk. Producenten zitten soms nog met een eindproduct. En daar kunnen wij dikwijls nog een heel lekker drankje mee maken. Ik ben Luc de Boei, bakker uit Sint-Gilles-Waas. Ik vertegenwoordig het Waas Polderbrood en Treinaardgebak. Ik ben de logistieke ondersteuning voor de Smaak van Waas. Smaak van Waas is een coöperatie met 15 producenten die samen verkoop en reclame maken voor elkaar. De klanten zijn de consumenten. Misschien kunnen we groeien naar horeca of grotere bedrijven. Dus ook pakketten, die doen we op het einde van het jaar wel naar bedrijven en gemeentes, naar overheid eigenlijk. Dus daar zijn we ook sterk in. Wij hebben verschillende producten in aanbod in de Smaak van Waas. Dus waaronder groenten, vlees, brood, melkproducten, bier, genevers. Dus eigenlijk een vrij groot gamma. Waaraan er eigenlijk altijd nog bij mogen komen, dus voor de gaatjes op te vullen. De streekproductenmarkt die dat we organiseren is eigenlijk een laagdrempelig gegeven voor zowel de streekproductenhouders eigenlijk, als ook voor de bezoekers. En het is altijd leuker voor het grensoverschrijdende karakter te mixen met elkaar op een grensstreek en zo extra publiek aan te trekken. Nou heer, ik zie allerlei samenwerkingsverbanden. Nog even een kleine toelichting daarop. Ja, dankzij het systeem van Leven Europa, vrijheid van handel, goederen, diensten en personen, maar niet voor dranken zoals accijnsproducten, onze dranken dan, hebben we ook van de noodzaak een deugd gemaakt. En 2 kilometer verder is de grens en hebben we daar een depot gestart. En van daaruit is er samenwerking ook ontstaan met de Smaak van Waas. Ook dan weer kruisbestuiving naar de streekproductenmarkten. En ondertussen zijn we nu ook bezig met bepaalde producten te maken, zoals een Genever met een plaatselijke bierproducent. Het moet niet altijd gin zijn. Hè. En ze gaan bekijken nog voor andere producten ook, met de grondstoffen van de Vlaamse kant dan in het EGT's te kunnen aanboren en te verwerken. Hè. Maar eigenlijk zijn we dan toch wel heel goed bezig. Want je hebt streekproducten, je hebt de kerk van Sint-Jan Steen, heb je gekocht en daar heb je ook een plan mee. Dus nee, dat is helemaal goed. En dan die samenwerking, want ik zie dat EGTS voorbij komen, maar ook allerlei andere instanties. Ja, geweldig toch? Ja. Ja, ik zie hier een mooie prijs voorbij komen. Vertel. Momenteel doen wij mee aan maatschappelijk verantwoord ondernemen, MVO-prijs. Wij zijn geselecteerd tussen 6 deelnemers. Dus wij hopen dat we daarin mee kunnen gaan. De reden dat wij inderdaad meegaan is eigenlijk door dat thema van fruitleder dat we verwerken. Is basis van eigenlijk Kruidel to kruidel. Ja, kruidel to kruidel. Ja, want de maatschappelijk verantwoord ondernemen, dat is een Zeeuwse aangelegenheid, begrijp ik. Er zijn er volgens mij 20 die hebben zich opgegeven. Dan zijn er 6 van geselecteerd vanwege het aantal aanmeldingen via een e-mailadres of via Facebook, dat weet ik niet precies. En jullie zijn bij de laatste 6 geëindigd. En er worden er 3 uitgeselecteerd. En dan komt het bij de vakjury en die wordt, of werd, ligt eraan wanneer het uitgezonden wordt, bij Contacta 2021 in de Zeelandhallen in Goes. En dan wordt die bekendgemaakt. Ja, klopt. En dan gaan we elkaar weer zien. Tuurlijk. Ik ben er ook bij. Leuk. Jullie wou hier nog een kleine toelichting op geven?
Ja, het is een samenwerkingsproject. We hebben altijd gezegd gehad, onze filosofie is, wij zijn toevallige passanten in tijd en ruimte van het gebouw. Het gebouw is er van 1856. We zijn nu 2021. We hebben het kunnen aankopen na meer dan 2 jaar onderhandelen in juni 2018. Dus er is ondertussen toch al enige jaren over gegaan. Wij hopen dat we er 30 jaar gebruik van kunnen maken van het gebouw, maar dat we het in een betere toestand kunnen achterlaten. Maar daar hebben we de medewerking nodig van anderen ook, vanuit de dichtbijzijnde omgeving, maar ook van veruit eigenlijk. Dus dat het terug eigenlijk een soort van trekpleister, een baken wordt voor de hele regio. Hè. Ja. Ja. Nou, heren, naast de MVO-prijs hebben jullie ook nog andere prijzen gewonnen. Nou, barst los zou ik zeggen. Zeker, sowieso zijn wij zeker Zeeuws gecertificeerd. Ja. Dus alles producten op zich. En lees even voor wat erop staat. Certificaat gecertificeerd als erkend streekproduct. En dat is van zeker Zeeuws. Dus voor dat is van de provincie Zeeland. Ja. Ja, dat is voor cider, perry, likeuren, licorettes en distillaten. En welk jaar was dat? 2019. 1920. En wat ja. is dan het ja. oordeel van de jury waarom dat jullie die prijs gekregen hebben? Nee, dit was enkel Dit was het enkel het keurmerk. keurmerk. Dat is een keurmerk. Ja, dat is en het naar keurmerk. welke criteria moet je dan voldoen? Dat het De natuurlijk... grondstoffen vanuit de regio komen, vanuit de provincie, en dat ze hier moeten verwerkt zijn. Oké, Ja. in Zeeland. In Zeeland, ja. Maar die doen elk jaar ook een wedstrijd voor te zien van... De beste streekproducent van het jaar. Ja, Dus een wedstrijd, daar mogen mensen kiezen wie dat ze vinden dat de beste streekproducent is. Oh ja. En dit jaar zijn wij derde geworden. Daar zijn wij derde. heel En fier op. noem nog eens een paar anderen die ook die prijs gewonnen hebben. Weet je? Nummer 1 is Dutch Bargain geworden, waar dat we ook al in het verleden samengewerkt hebben. En de Bargain, de Dutch Bargain, Bargain, ja. en die komt uit Goede. Ja, Ja, klopt. Dus jullie, behalve dat jullie met heel veel Belgen samenwerken, want daar kom je zelf vandaan, ja. duurde dat ook met streekproducten, maar dan ook in heel Zeeuw-Vlaanderen, Ja hoor. in heel Zeeland Ja. en zeker ook met Goede dan. Ja. Ja. En wie is de tweede is geëindigd? Weet je? Iemand met Ik durf de naam frieten. niet zeggen. Iemand met frieten in de Ja. Oké, Ja. Zeeuwse friet of zoiets. Ja, ik dacht Ja. het wel. Ja. Zijn er nog meer prijzen die jullie gewonnen hebben? Ja, we samenwerken met John Vermeersen, Oh ja. die hier ook geweest is. Die is hier ook geweest, ja. Die heeft jullie ook genoemd. En wij hebben eigenlijk zijn winbier gedistilleerd en een gin van gemaakt. En het leuke daarvoor aangaande is het eigenlijk, de granen komen uit de eigen streek, zijn naar de mouterij De Zwaan gegaan, ook in Hulst. Ja, Van ook Suzanne, maar de gemeente Hulst. Ja, van daaruit naar Vermeersen het witbier, hè, graag gegeerd ook bij de mosselen. Van ook Hulst, de honing van Corpus Mentus in Walsoorde, bij Mirjam, net ook terug Hulst. Dan bij ons uitgedestilleerd zit ook Hulst in verwerkt. En in plaats van het hashtag in Hulst, hebben wij er dan Gin Hulst van gemaakt. En dan ook nog een samenwerking met plaatselijke kruidenplukkers. En dat product hebben wij dan ingestuurd gehad in verschillende wedstrijden. En in Duitsland hebben we er de gouden medaille gehaald. In Dus, Frankfurt, zie ik. Nou, geweldig, gefeliciteerd. Tussen 500 inzendingen. Hoeveel? Ja, 500 inzendingen. En daar komt iemand, een aantal mensen uit Sint-Jan-Steen en die Ja. gaan met de eerste prijs slepen. ja. Geweldig. Goed, nou dan het laatste onderwerp. Wat zijn jullie plannen voor de toekomst? Wij hopen van ons eigen merk meer nog in kaart te brengen. Daarnaast doen wij ook private labels, zoals bijvoorbeeld Vermiste, Olivia. Samenwerkingen zoals bijvoorbeeld met Biesenhof en een aantal bierbrouwerijen, zullen we maar zeggen, zowel in binnen- en als buitenland. Hopen we dat verder op kaart te kunnen brengen en dan ook de activiteiten willen we verder uitbreiden. Hè. Ja, Ook dat we met het gebouw volgend jaar eigenlijk het administratief gedeelte kunnen in orde krijgen, dat we van start kunnen gaan met het heropwaarderen van het gebouw. ah, ja. Want het gebouw schreeuwt om aandacht. Ja. Het is nu toch al sinds 2016 dat we al bezig zijn met het gebouw te willen aankopen. 2 jaar wachten tot 2018, nu zijn we 2021. En het is overal geweten dat de kerkgebouwen niet de beste staat hebben. Nee.
Dus het achterstallig onderhoud willen we echt wel heel graag weggewerkt zien. En dan de nodige aanpassingen voor het hedendaags te kunnen maken. En ook daar zitten we met verschillende verenigingen en stichtingen al bezig. Dus, ja. Nou heren, zullen we dan maar proosten? Wel Jan, misschien kunnen we best nog voor af te ronden een prijsvraagje doen. Surprise, daar hou ik van. Voor de eerste 10 of de 10 leukste kerstbomen die dat gestuurd worden, die kunnen een flesje bubbels krijgen van ons. Kerstbomen of foto's ervan? De foto's van de kerstbomen, Foto's, als je wel. ja. Het zou nog mooi staan in het gebouw, al die kerstbomen. Nou, dat lijkt me heel mooi. En voor wanneer moeten ze het dan opsturen? De dag voor kerstmis, zodanig dat we op kerstdag eigenlijk ze zelf bekend kunnen maken. En waar moeten ze het naartoe sturen? Naar de Facebookpagina van de Holy Spiritus. En hoe heet die? De Holy Spirit? Dus, Nou, lijkt me geweldig iets. Mooi. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Jullie ook bedankt voor jullie komst. Nou, beste kijkers, vol verrassingen, hè? De Holy Spiritus uit Sint-Jan Steen. Heel veel samengewerkt met Zeeland, met Vlaanderen natuurlijk. En ook met West-Vlaanderen. Dan gaan we nu echt proosten, hè? Proost. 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 Ja, Proost. het begint allemaal met water, hè? Toch?